Welkom iedereen voor een nieuwe paneloorlog in Het is maar TV. Men noemt de televisie wel eens een venster op de wereld. Klinkt wel mooi, maar als ik de teams aan u voorstel, dan kan u misschien toch maar beter de gordijnen dicht doen. Als je een oude pasfoto van haar vergelijkt met eentje van nu, dan begrijp je pas goed wat zure regen kan aanrichten. De captain van het eerste team, Gerti Christoffels. De man die zich tegen beter weten in toch heeft voortgeplant, Jacques Vermeijren. In zijn voetbaldagen stond hij beter bekend als de kale kogel uit Kontich, Dirk Abrahams. En dan naar de overkant. Ze heeft regelmatig last van een dierenplaag, want elke keer ze een feestje geeft, stuurt iedereen zijn kat. Captain Francesca van Tielen. Vroeger liet hij het rad van Telequinto draaien. Dat rad is ondertussen al jaren gestopt, maar hij is blijven doordraaien. Hans Otte. En tenslotte het levende bewijs dat de mens afstamt van de aap. Walter Grootaerts. In de eerste ronde moeten de beide teams naast zich op zoek gaan naar een memorabel tv-beeld. Om hen op het goede spoor te zetten, hebben we uiteraard weer gezorgd voor drie veelzeggende tips. Concentreer jullie goed, zou ik zeggen, dames en heren van mijn panels. Hier komen ze. Zijn ze serieus? Oh, het is een rechte. Aardig wel wat fritten kunnen van 1 kilo 905 grammen. 1 kilo 300, dat zijn al serieuze... En die zijn eetbaar, die zijn niet... Ik veronderstel, vooral u kan die gerust... Будьте внимательны. Коллеги, кто без карточек, либо не успел проголосовать, прошу вас. Leuke fragmenten op zich, maar die drie fragmenten moeten tips zijn voor één memorabel tv-moment. Hans. Ja, het zijn drie legendarische televisiefragmenten. Eerste fragment laat Eddie de Meij zijn nierstenen zien aan Jos Gijzen. Nog onduidelijk, Walter? Nee, toch niet. Jos zegt 1 kilogram 905. Dus ik dacht, trek, dat is de eerste geboorte van de kleine van Jacques. Ja, maar... Het was iets meer, denk ik. Hè? Nee. 1 kilo 905. Iets lager? Oh, ja. Maar het is iets knapper, uw kleine. Het is wel pijnlijk dat je dat zegt hier. Ja, oké. Okay. tweede fragment komt duidelijk uit Seks in het Parlement. En bij het derde fragment zien we heel goed, die man die kent daar de ballen van. Dus, het heeft iets met tv te maken. Francesca, heeft het iets met tv te maken volgens jou, Francesca? Ja, die kans zit er heel dik in. Ja. Dat laatste fragment doet mij denken aan een ander... Het was geen stierengevecht, maar in de straat van Pamplona, in Spanje ook, is er zo een fragment, dat is ook al vaak vertoond op televisie, dat er zo een wat gek wilde doen en die werd ook zo opgenomen. Maar ik zie daar geen aardappel of wat dan ook. Ik kan de link daar niet mee leggen. Denk er nog even over na, ja, we luisteren eens aan de overzijde. Jacques? Ik denk dat het over een patat gaat. In het eerste fragment zien we de patat. In het tweede krijgt hij dan een patat op haar gezicht. En in het derde ziet je die mensen een patat aan hangen. Dus, dat zou het kunnen zijn. En het zou... En we zien ook Eddie de Meij. En wat is er nu gebeurd? Maar dus... wie van de twee is nu Eddie de Meij? Eddie de Meij. Wie is Eddie de Meij? Amai. Vraag het niet aan mij. Mag ik verder gaan? Ik ben toch schitterende monoloog. Buiten geleden. Ga je. Nee, het is een pijnlijk moment geweest, want naar het schijnt hebben ze dan na de uitzending Eddie de Meij per ongeluk in de patattenzak naar buiten gesleurd. En de patat heeft dan het weer gepresenteerd. En naar het schijnt, Pascal Naastjes had dat niet direct door. En na enkele minuten, als ze dus details vroeg over het koude front, die patat antwoordde niet. En zo is ze te weten gekomen dat de patat was. Maar het gaat over televisie waarschijnlijk. Ja, vermoedelijk wel. Nee, wat hebben we? Dus een patat. Dus het is iets met groente te maken. Het tweede fragment, een gevecht. Mm-hmm. Mogen we dat zeggen? Gevecht. Absoluut. En groentegevecht en? Stierengevecht Spanje. Bijvoorbeeld. Dus? Volgens mij
heeft het met tv te maken, maar... Goed, ik wil een antwoord horen van Francesca. Francesca. Ja, Walter, help. Je moet dat niet letterlijk nemen, die aardappel. Dat staat voor groenten. Mm-hmm. Ik heb het gehoord. Gertie heeft dat gezegd, juist. Ja. Francesca. En groenten gezegd, en trek nieuwe plan maar. Spanje. Een gevecht. Ik denk niet dat we aan Rusland of zo moeten denken. Ik denk dat we aan een gevecht moeten denken. En groenten in het algemeen, tomaten. Volgens mij zeg jij ook van Limburg, want jij zegt juist hetzelfde als Gertie. Zeggen nu alle Limburgers dus altijd hetzelfde? Misschien op een andere toon, maar ik kan ook zeggen dat ze dan ergens in een stad in Spanje zo ene keer per jaar een gevecht doen met onder de tomaten en in de tomaten. En dat is een ongelooflijk festijn elk jaar. Zeg, een ik heb dat alles op de tv gezien. Hè? Hey, in Limburg, het is lang geleden misschien. Francesca. Wat is het? Zwijg uw mond of ik ga mijn broer Antonio, die heeft zo'n mes, die steekt die dood. Een tomatenfestijn ergens in Spanje is het antwoord. En wat is dan voor hier? Wij dachten eigenlijk ook in die richting. Maar ik vraag me af of we geen twee dingen met elkaar vermengen. Dus enerzijds heb je inderdaad... Het is trouwens in Pamplona, denk ik. Nee, Pamplona is dat stierengevecht. Dat maar inderdaad, er is ook zo een jaarlijks terugkomend ding in Spanje met die tomaten gooien. Smijten. Dus een tomatengevecht. Maar die stieren komen er toch niet bij? Ja, nee, die stieren komen er niet bij. En dat stadje heet niet Pamplona, dat stadje... Duizenden kilo's tomaten worden gedeeld, dat heet ketchup. Hé, maar wat is jullie antwoord? Dat wil ik graag horen. Nou, we gaan voor die tomaten-stieren-wedloop in een of andere Spaanse stad. Pamplona. Ja. Tomaten-stieren-wedloop in Eerst-Allee. Stieren-tomaten en Pamplona. Pamplona. Stieren-tomaten-Pamplona. Het juiste antwoord volgt nu. In de buurt van Valencia, in het Oost-Spaanse dorpje Buñol, werd voor de 50ste keer al de spectaculaire Tomatina gehouden. De grootste tomatenoorlog ter wereld. Wat jullie gezegd hebben is... Wat ik gezegd tomaten, stieren en Pamplona. Dat heb ik gezegd, maar ik ben op de rechte stad. Jullie daarentegen hebben gezegd een tomatenfestijn. In Spanje. Ik vind jullie antwoord net iets beter dan jullie antwoord, want in Pamplona zijn inderdaad de stierenrennen, maar dit tomatengevechtfestijn zeg maar, is in Buñol. Was te horen in het reportage. Zou het kunnen dat jij enige voorkeur voor het andere dat team zou hebt? Niet kunnen. Jullie krijgen 1 punt, jullie krijgen 2 punten. Voilà. Trouwens, vooral degenen die vonden in deze reportage dat dat veel tomaten waren, u bent beslist nog nooit naar een concert van de Kreuners geweest. Volgende item, volgende ronde. Is onze slecht nieuwsronde. Dus ik heb weer slecht nieuws meegebracht in de vorm van reportages. Wat we zo meteen te zien krijgen, komt van de BRT. Het is oud. Het ziet er grappig uit, maar dat valt dik tegen. U denkt nu misschien meteen aan Jacques Vermeire, maar het is een stukje uit de Kolderbrigade. Dan een blagger. Nog liever blagger dan kolder. Hallo, wat u? Dat is het. Leo, wat is er aan de hand? Wat is er aan de hand, Dirk? Stel nu voor dat die avond waar dat plaats heeft, de Kreuners al een optreden ergens anders hebben. Wat kan dan het ergste zijn wat in zo'n circus, wat in zo'n circus kan gebeuren? Niet heel veel, kan nog erger zijn. Maar goed, Ik denk dat er... Beesten? Ja. De wild beest ontsnapt is. Die leeuw van Bellewaerde. Voilà. Ooit moet hij tevoorschijn komen. Hè? Gertie. Maar ik vraag me ook af, wat kan er in een circus gebeuren dan een wild beest dat ontsnapt? Volgens mij is het dat, ja. Voilà. Of het nu die leeuw van Bellewaerde is, dat laat ik in het midden. Maar een wild beest is ontsnapt. Dames en heren, zou er een wild beest ontsnapt zijn? Die messen slieten! Wat moet je op zijn mis steken? Oh. Water, waar is hem? Die zijn er twee spionnen. Ja, dat klopt, hè? Amai, het ziet er met een wild beest uit, zo net die de mens. Hij trok vreselijk op die leeuw uit Bellewaerde. Met die opmerking kan ik helemaal akkoord gaan. We geven ze 2 punten, dames en heren. Oh! Die spionnen?
Ja, alleen maar om te bewijzen dat ik niks tegen u drie heb. Dat ik een neutraal object... Willen we dat? Dat willen wij niet hebben, jongen. Wij zeggen... We hebben niet nodig zo'n punten. Ook niet één puntje? Wij zijn geen pensionair. Omdat er iemand ontsnapt is? Nee, maar geen beest. Ik zal ze wel gewoon terug afpakken. Geen discussie. Ik geef ze aan Walter. We willen ze niet. Dat is goed. Van de Leerse, kom. Jullie krijgen geen punten. Ja, maar ik zal het maken. Geen punten. Geef ze maar een punt. Geen compassie, zeg. Mogen wij die punten hebben? Als jullie een goed antwoord geven op de volgende vraag, want natuurlijk krijgen ook Francesca en haar venten, dames en heren, een slecht nieuwsfragmentje. Een fragment uit Huiszoeking, een programma van Gertie. Nu, het feit dat Gertie eraan meewerkt is op zich al slecht nieuws, maar we zoeken toch iets anders. Hier hebben we ons kook en etenke. Koken. Oh, gezellig. Koken, etenke. Ik zit hier met een probleem. Ja, ja. Ze zit met een probleem. Het is wel dat wisten niet... we wel. Gertie die bij een probleem zit, dat is toch niks nieuws. Nee, dat is evident. Maar het is wel niet de originele uitzending, want het is zonder ondertitels dit. Nee, maar Gertie zegt, ik heb een probleem, zegt ze. He? En het gaat verder. Maar als ik dat hier moet uitleggen, dan zitten we hier morgen nog. Dat Limburgs is toch zo dankbaar om het zo te zeggen. Heerlijk, hè? Dank u. Alhoewel, het lijkt me wel dat Hans nog niet vaak in Limburg is geweest. Nee. Maar goed. Nee, ik kom niet vaak in het buitenland. So. Walter, doe er iets mee. Limburgs is heel dankbaar, dat geef ik Rief toe. En dan nog een Limburgse vrouw. Iets dankbaarders is er niet. Oh, zeg. Ja, ik neem dat als een compliment. Dat is ook een compliment. Ja, het is ook een compliment. Ja. Wij houden nee, Gertie gaat zitten. Wie zijn die twee heren? Het komt niet uit Huiszoeking. Je wil ons op het verkeerde been zetten, kom. Dat zijn haar gynaecologen. Gertie zegt, ik heb een probleem. Die ene gynaecoloog gaat antwoorden zo dadelijk. Natuurlijk heb jij een probleem. Ik heb u gezegd, de pil moet je zelf elke dag innemen. Niet uw man. Dat is één nog maar. Welke man? Maar dat is nog niet alles. Die een onderste, dat is een gynaecoloog. Die bovenste, dat is een psychiater. Want Gertie, gierig als ze is, alles combineren. Hè? Niet eerst naar de psychiater, dan voor de helft van de prijzen twee samen. Ze zegt, ik heb een probleem. En het probleem is, ze is verliefd op Jacques Vermeijden. Maar dat is al lang, hè? Serieus? Maar het blijft een probleem. Ah, wel, als dat zo is, Gertie, dan raad ik u aan. Dan moet je niet naar een psychiater, niet naar een gynaecoloog, maar dan moet je naar een oogarts. Wat wou je nog zeggen, Dirk? Als ik ze goed begrijp, is het een oud probleem. Letterlijk en figuurlijk. Het is een heel oud probleem. Je valt me ook al af. Ja, zeker. Fijn, hoor. We zien Gertie binnenkomen en dan zegt ze plots, oei, ik heb een probleem. Ik heb een probleem. En de vraag is nu, is ze zwanger van Laurent of niet? Is ze de draagmoeder van Wendy van Wan? Enfin. Waar zaten we? Hans fluisterde me wel iets, hè? En het is wel waar dat Gertie heel vaak zegt, ik heb een probleem. En dat kan dan iets heel positiefs zijn. Ik heb eigenlijk zin in een tasje koffie. Maar heb ik jullie daar ook zin in? Maar kijk eens. Ik heb een probleem. Zet u bij, zegt ze. Kleine tasjes, klein potje, kleine stoeltjes. En het probleem is, heren, jullie moeten daarin gaan zitten. Zeg maar iets, je krijgt toch punten. Ja. Ah ja, dat is waar, je krijgt toch punten. Ah, ik weet het dus. Ja? Ik heb een probleem, zegt ze. Volgens mij zit in de keuken die leeuw van Bellewaerde. Nee, oké. Ze heeft een probleem, moet het niet horen. Ik weet, we moeten de knoop doorhakken. Volgens mij zegt Gertie... De stoeltjes zijn te klein. Volgens mij, hè. Maar jij mocht kiezen, jij bent de baas, hè. Ik denk dat Francesca... Maar volgens mij zijn die stoeltjes te klein. Maar jij kiest, jij bent de baas. Jij mag kiezen. Stoeltjes of tijd? Allee, zeg het. Maar zeg het maar. Volgens mij is de tijd om. De tijd is om. De tijd is om. Ze zegt, ik heb een probleem. Mij niet. De tijd is om. Ik zit hier met een probleem. Je had het ook niet helemaal, hè, Walter, want je zei ze gaat zeggen dat die mannen in de kleine stoeltjes moeten gaan zitten. Maar ik herinnerde mij iets. Ik dacht dat ik het programma al eens ooit gezien had. Maar... Het is wel zo, dames en heren, als u dit fragment gezien hebt, zal u begrijpen, wij hebben eigenlijk Gertie alleen maar gevraagd voor de allereerste uitzending van Het Is Maar TV. Maar zoals u merkt, eenmaal ze gaat zitten, krijgen we ze nergens meer buiten. Dus ze zien er nog altijd. En geen punten, weliswaar, voor hen. Wij hebben geen punten erbij, heb ik gehoord. Geen punten erbij. Dus ik ken wij hebben geen punten.
Geen punten. Nee. Of geef ze dan ook maar aan hen. Goed, dan zijn we nu aanbeland bij het betere smoelenwerk in Tismar TV. Ik heb weer twee sets maskers meegebracht. En het is aan beide teams om te achterhalen uit welk tv-programma ze afkomstig zijn. We beginnen met Hans, Francesca en Walter. Zij zetten de bril op. Ja, we veranderen dat zo af en toe. Dus we beginnen eens met hen. Dus Gertie, als je zo vriendelijk wil zijn om de maskers op te kleven. Ja, doe maar. Dankjewel. Het wordt een verbetering, dames en heren, dat merkt u meteen. Niet te hard, hè. Jullie beginnen te spelen voor 3 punten. En dan mag je nu vragen stellen. Francesca, ik begin bij jou. Zien jullie mij graag? Ja. Amai, ja. Wauw. Ja. Ben ik een vrouw? Nee. Nee. Een man? Ja. Ben ik aantrekkelijk? Wat? Dat is iets zeer subjectiefs. Ja. Ben ik grappig? Ja. Ook subjectief. Ja. Ben ik een man? Ja. Ja. Ben ik ooit Miss België geweest? Nee. Ben ik een jonge man? Nee. Kom je op VTM? Ja. In een serie? Ja. En wat doen wij daar? Oh, ja. Belgisch? Ja. Vlaamse serie? Ja. Ja. Hebben wij talent? Ja. Wekelijks? Ja. Wekelijks talent. Wekelijks talent, ja. Wekelijks talent. Ja. En lopen wij op dit ogenblik op een scherm? Ik dacht... Ja. Nee. Ja, nee. Nee. Jawel. Maar zijn we komisch? Ja. We zijn een trio? Ja. Een trio. Zijn we Vlaams? Ja, zeker. Ja. Wat is Hans? Ja. Dat gaan we je even vertellen. Ben ik een vrouw? Een vrouw. Nee. Zullen we meteen de oplossing geven? Drie mannen onder één dak? Nee. Verhuren wij kamers? Nee. Zal ik een eerste tip geven? Ja. Ik geef een eerste tip, maar ik laat me helpen door Jaak. Jaak, als jij dit wil roepen. Van mijn nerf! Onkelchef. Onkelchef. Heel makkelijk dan. Makkelijk zo, hè? Zeker als Jaak het roept, natuurlijk, van mijn nerf. Waar heb jij onkelchef? Eén tip nodig, dus toch een paar puntjes gesprokkeld. Ja, ja. Dus kijken. Ja, dat zijn Jeff zelf, Zottendree en Sander. Ja, ja, ja. Heb ik ja. me ja. laten vertellen. Oh, ja, maar dat... Ja. We gaan hetzelfde spelen met het andere team. Dus ook Dirk, Gertie en Jaak krijgen een grondige beurt. Francesca, je mag meteen opstaan en de nieuwe gezichten komen opkleven. Dirk, kijk nog een laatste keer. Ah. Oei, hilarisch. Goh, dit is echt wel mooi. Dit is inderdaad heel erg mooi. Jaak, laten we bij jou beginnen. Ja. Zijn wij een panel? Nee. Alle drie niet, nee. Ah, maar we komen in panels? Nee. Sommigen wel. We zijn niet acteurs, maar... Mensen zoals wij zijn nu. Ja, ja een ja, beetje. Ja, ja, ja. Ja. Ze komen in panels, maar zouden dat beter niet doen. Ah. Ja. We zijn de sportredactie van VTM. Nee. Zijn we 2 mannen en een vrouw? Nee. Nee, toch niet? Nee. Zijn we 3 mannen? Nee. Nee. 3 vrouwen? Werken nee. we voor de VTM-informatiedienst? Ja. Ja, zeker. Ja. Voor het nieuws? Nee. Voor de sport? Ja. Ja, Gertie lijkt op Dirk en andersom. Dat is ja, maar toch geen programma, Dirk? We zoeken een programma, Dirk. Goal. Goed, goal is goed. Goal. En de vraag die op ieders lippen hangt is, Gertie, hoe voelt dat? Wel... Raar hier. Ja, gevonden was er geen verschil. Gevonden zonder tips, hey. Dankzij eigenlijk Dirk. Dus zij scoren de volle 3 punten. Hey. Moeten we de punten hebben? Ja. Het leuke nieuws is dat er straks heel hard zal moeten gestreden worden. Want de voorlopige score is 4 voor Gertie's team tegenover 4 voor Francesca's team. Ja.
Zo net, dames en heren, zagen ze er alle zes al redelijk belachelijk uit, maar het kan nog veel belachelijker en u ziet het na de reclame. Tot zo. Welkom terug bij Tismaar TV. Omdat deze mensen niet slim genoeg waren om een fatsoenlijk vak te leren, zitten ze hier, Dirk, Gertie en Jacques. Goed voor 4 punten, dames en heren. En natuurlijk ook Hans, Francesca en Walter samen ook goed voor 4 punten. Om te beginnen spelen we een rondje en dan. U ziet een fragment uit een nieuwsreportage van TV Brussel. We begeven ons naar het gemeentehuis van Watermaal Bosvoorde, waar de burgemeester haar voorgangster in de bloemetjes zet als dank voor bewezen diensten. Kijk goed en mijn vraag is, hoe loopt deze huldiging af? Merci, madame le bourgmeester. Huldiging van de burgemeester, hoe loopt het af? Ja, de Vlaamse Leeuw zullen ze niet beginnen zingen zo meteen. Nee, lijkt me niet. Nee, dat is gewoon een traditie, net zoals, waar is dat, in Geraasbergen de levende visjes worden gegeten. Is het hier bij burgemeesters, als die de macht overdragen, dat die gewoon elkaar 15 minuten lang tong zoenen. Ze zijn nu toch al een minuut of twee bezig, zie je? Ja. Ja. Tong zoenen, denk ik. Ja, dat is mijn antwoord, maar ik Walter, weet niet wat de anderen denken. Ze geven 3 zoenen. Dan haalt die mevrouw haar bloemen naar boven. Ze wil die overhandigen aan de nieuwe burgemeester, die aan de achterkant van de tafel staat. En dan, want kijk, daar zie je die polis staan, hè? Die agent. En dat gordijn? Achter dat gordijn. Wie zit daar? Je leeuwenbellen. Die springt naar voren en die fret die allebei op. En bloed en armen en zo, alles. Het moet afkomstig zijn uit de jeugd van Walter Grootaars, denk ik. Ja, er is veel gebeurd in de jeugd van Walter Grootaars. Ja. Jullie denken er nog maar eens over na. Hoe loopt dit af? Ik vraag het eens aan het andere team. Gertie? Wel, ik vind het een goede vraag, Koen. Waarop je niet meteen een antwoord kan verzinnen? Ik zou totaal niet weten. Ik vrees niet goed. Ik denk dat er nu iets ontstaat. Er gebeurt iets. Een soort van kettingreactie, waardoor er allerlei dingen beginnen om te vallen. Die mevrouw, die ofwel valt een van de twee, maar ik denk dat ze die bloemen gaat proberen. Daar gaat ze zo'n fles water mee onverstompen en dan gaat ze dat proberen recht te zetten en er gaat weer iets anders gebeuren. Een en... domino-effect, zoals je, dank we zeggen. Als het ware een domino-effect. Dank u wel. Zaak, misschien nog iets anders? Of kan je dat beamen? Ik weet niet wat er gaat gebeuren, maar als het is dat die madame haar kleren gaat verliezen, dan wil ik het niet zien. Jullie gaan voor? Domino-effect. Een domino-effect. Ja. Jullie gaan, Francesca, voor? Ik denk dat ze gaat vallen. Die nieuwe burgemeester, die gaat uitschuiven. Eén van de twee burgemeesters gaat vallen. De rechtse vrouw leunt wel opvallend veel naar voren. En misschien dat de tafel omvalt of zo. Ja. Of een duidelijk antwoord. Of ze vallen. Ja, zoiets. Vallen. Dat is niet duidelijk genoeg. Vallen? Zijn ja. Niet nee, maar kan valt de tafel, valt de nee, zij valt een mens op de tafel en... En daardoor verschiet die Leeuwen uit Bellewaard en gaat die lopen. In ons domino-effect is dat vallen ook eventueel inbegrepen. Ja, dat versta ik. Daarom is dat een domino-effect. Bij beide teams hoor ik het woord vallen. Maar de vallen. Dus gaan we daar maar eens naar kijken. Ja, kijken. Het zal spectaculair zijn, denk ik. Ja, mogen we vragen aan de regie om dat fragment nu terug te spoelen? Voor beide teams 2 puntjes erbij, dankzij de val van mevrouw de burgemeester. En...
Die mevrouw de burgemeester had dus duidelijk kunnen meespelen in onze volgende ronde, want we gaan toch maar verder gaan met de vijfde ronde. En dan belanden we bij onze bejaarde medemens. In Oma weet het beter beschrijven zij ons een bekend tv-gezicht. We spelen eerst voor de volle 5 punten. Het is aan beide teams om eerst te stoppen met lachen over het vorige fragment. En dan misschien te proberen te achterhalen over wie het hier gaat. Ik kan veel succes hebben bij de vrouwen, hè. Maar is het wel werkelijk een man om mee te leven? Die heeft dat heel ver gebracht, want dat was in school. En ik kon het maar zeggen, ik ben er toch bezig, hè. Een dommerk. Ja. Maar die heeft dat verste broek van allemaal. Hij zou wel eens gewoon een sexy broekje zoen, hè, van die hele kantjes. Waaruit ze juist zijn tomatje. Hè. We willen eigenlijk alleen maar om te beginnen een gokje horen. Tenzij jullie al denken... Nee, wacht even. Populair bij de vrouwen. Niet al te slim, om het zacht uit te drukken. En een tomaatje. Wie kweekt er tomaten in dit huis? Mark de Mesmaker. Die is wel slim. Dat is wel waar. Ik kan het niet zeggen, want dan had ze nooit tomaatje gezegd, maar tomaat. Maar goed, ik heb Mark de Mesmaker horen vallen. Hè? Het zal wel niet juist zijn, maar goed. Jullie? Francesca? Wel, of Walter? Ik heb ook wat genoteerd. Dommerik. Succes bij de vrouwen. Ze is een tomaatje rangen. Dat gaat over mij. Ik vind dat je beter verdient, Walter. Maar ja? Ik denk, uit Leuven, Sergio. He? Sergio? Ja, waarom niet? Sergio. Hij heeft ook niet gestudeerd, heeft toch ook wel succes bij de vrouwen en draagt vaak van die spannende broekjes. Waar... Hoe weet je dat? Omdat ik naar tv kijk. Nee, zij kweekt tomaten. Okay, jullie antwoord is Sergio uiteindelijk. Je komt langs. Sergio, en jullie antwoord was Mark de Mesmaker. Geen van beide antwoorden is juist. Te spelen verder voor 3 punten. Hier zijn Maria, Karel en Luc. Kwestie van pesten. Wel, wat zijn de primus? Hij heeft er verstand van. Maar eigenlijk, de stem van een grote zanger heeft dat niet, hè? Nee. Ik weet wie het is. Maar hij is onder andere heel vriendelijk. Een geweldige grote tanden, hè? Want als hij lacht, dan is het... Ik weet niet of u het gehoord heeft, dames en heren, maar Dirk riep na de eerste getuigenis: ja. Ik weet wie het is. Vertel Dirk? Eens. Walter, denk ik. En waarom denk je met zoveel overtuiging, Walter? Toen het over zangtalent ging. Dommerik, zangtalent, dan ging er bij mij een lichtje op. Maar de laatste mevrouw heeft me echt overtuigd. En jullie antwoord? Wel, het zou kunnen, ja. Maar we vinden het nog wel vervelend, eigenlijk. Ja, maar daarstraks zei Walter zelf... We kunnen ook dom, bij Sergio de vrouwen houden van die persoon. Maar dat was om te lachen. Zeg, mag ik even iets vragen? Alsjeblieft. Zelfs al hebben we het juiste antwoord gegeven, kunnen we de derde opmerkingen van die lezen? Hey, wij zeggen ook Walter, hè. We gaan voor Walter. Jullie gaan voor? Ja. Walter, dus... Nee, maar weet je, we laten het nog even in het midden en laten we nog even naar de nieuwe. Nee, goed, kijk, geef mij een antwoord. Ik moet sowieso. Walter, we gaan ook voor Walter. Het is het juiste antwoord, maar jullie krijgen wel natuurlijk de extra commentaar van de oudjes. Die wallen onder zijn ogen, dat is van te veel met de meskes. Mikmak te spelen. De drie wijzen zaten daar, dat waren 2 kandidaten. En die 3 wijzen die flapten er maar iets uit, een historie. Och, ja, onwaarschijnlijk. En dan moest u maar raden of dat het waar of niet waar was. Ik wil, ja. Bij, bij, bij. Ja. Jullie hadden het eigenlijk na de tweede getuigenis. Hè? Dus 3 punten voor beide teams, dames en heren. Dat is een heel goede score. Zij komen daardoor op het volgende getal, namelijk 9 punten voor Gertie's team en 9 punten voor Francesca's team. En dan kunnen we weer die fameuze laatste ronde aanvatten met toch enig extra belang. Dan is het nu alleen aan mij om uit te maken wie ik laat beginnen. Dus ik doe...
Jullie beginnen. Oké. Okay. Ja, eerlijk. Ja. Dus Francesca zet de koptelefoon op. Dag Walter en dag Hans. Veel succes met de acteerprestaties. Vooral de duidelijkheid. Francesca heeft 90 seconden de tijd. Zij kan alleen mij horen en een streepje muziek. Dus wij zijn de enigen hier die de tunes horen. 5 toetsen, 5 tv-tunes en hopelijk 5 straffe acteerprestaties. Dan is iedereen er nu klaar voor. Je mag beginnen. Groene vingers? Nee, groene vingers? Ja? Zo, hallo. Kom op, mannen. Oei. Wat, je gooit ermee met harken, zit in een boer, hè? Vechten, boeren krijgen. Ja, goed zo, Francesca, goed. De derde tune hallo, is bezig. Hallo, jongens. Kom aan, heren. Het duurt zo lang. Rosa. Wat? Rzn is gelijk aan... Hey? Nee, dat weet ik niet. R-S-N... R-S is gelijk aan N. Geen idee? Ja, de vierde tune is gestart ondertussen. Een trappestiet, een... Nee, je zoekt nu... Een Jungle Book. Tarzan. Ja, goed zo, Tarzan. We gaan naar de vijfde tune. Ik heb het al gehad. En de seconde tikken weg. Wat is dat? Een karton? Een afschermen? Oei. Wat is dat? Een doos? Ja. Een muziekdoosje? Ja, goed zo, muziekdoos. Ah, ja, muziekdoos. En wat heb ik nu nog niet gehad? De tijd zit erop. 19 seconden zijn voorbij. Ja? Kom zomaar naar beneden, Hans. Oh, is zoveel verschil. Wat was dat met die RS is gelijk aan N? Ja, dat zal Walter nu uitleggen. Wij waren twee flikkers. Ik ben er nog steeds en R-S in. RS veranderd door N. Flikker. Misschien hadden ze beter gewoon, jullie hadden misschien beter gewoon opgekomen als flikker. Ja. Dat wouden we niet doen, dat is gemakkelijk. Dus een flikkers is gelijk aan... Dat had ik nooit gedaan. Oké, zij hebben dames en heren groene vingers, boeren krijgt, Tarzan in de muziekdoos, 4 juiste antwoorden. 4 punten erbij. En dat legt natuurlijk extra veel druk op Gertie, want zij moet nu ook minstens 4 juiste antwoorden gaan winnen. Koptelefoon op. Sjaak neemt de laatste slokjes ook. Dirk, dan gaan zij zich die terugtrekken in de grote tv-kast. Flikkers nog goed. 1 punt per juiste antwoord, dus 4 juiste antwoorden. Minstens om te evenaren. Hè. Ja, het is vertrokken. Mathilde. En ja, naast, wat is naast? Een schipper naast! Schipper naast Mathilde natuurlijk! Ja. Dat ik dat zomaar vind. Kom aan, mannen! Een blinde man die een hartje heeft, het is Valentijn. Iemand geeft een blind date! Ja, blind goed zo! Date. Tweede tune gevonden. Hier is de derde. Een ei en een kip. De kip of het ei? De dank kip je wel, of het ei. Een cadeautje, kip of het ei. Alleen gaan staan. Maar nu? Een Sjaak is... de Saint. Ja, weer mooi erop. Als je die laatste vindt, dan winnen jullie deze Tis Maar TV. Hè? Ja, het zal wel niet lukken, zeker. Een hartendief. Dank je wel, alsjeblieft, hartendief. Hartendief. Wat is dat? Dat is een oud VTM-spelletje. Hartendief, ja. Proficiat. Schitterend gedaan, hoor. Alles juist. Wie herinnert zich het programma Hartendief? Ik niet. Ik ook. Nee? Ja, Sjaak? Nee. Dat is een oud VTM-spel. Tuurlijk. Weet je nog wie het presenteerde? De collega van mij. Ingeborg. Ingeborg. Nee, Walter Kapjoding.
Enfin, hoe dan ook, hè. Jullie hadden toch alles in begin. Schipper naast Mathilde, blind date, kip of het ei, de Saint. Harten die 5 jaar antwoorden, 5 punten erbij. Goed gedaan, man. Ja, goed gedaan. Natuurlijk. Dus dan weten we natuurlijk wie hier als grote winnaar uit de bus komt, dames en heren. Want het team van Francesca heeft 13 punten op zich. Grote winnaar. Dat is goed. Ja, het is niet super grote winnaar, maar ze is en blijft natuurlijk wel verliezen. De winnaars van vanavond. Dirk, Gertie en Jacques met 14 punten. En daarom zullen wij er ook maar een punt achter zetten voor deze week. Ik bedank natuurlijk u om weer eens gekeken te hebben. De dames en heren hier in onze studio. En ook Dirk, Gertie en Jacques. Dankjewel. En ook graag een applaus voor Hans, Francesca en Walter. Wij gaan eruit, dames en heren, met de origineelste stripact die ik ooit heb gezien. Graag tot volgende week.